zaal rint al aardig vol met al je mensen die zichzelf verkiesbaar hadden stelt. En het kan nog wel spannend worden. Fjouwer hier verliezen weer namelijk twee partijen de allergrootste. CDA, FNP en PvdA GroenLinks hier in alle 4 zetels. Maar ze zitten wel eens, de jeugd, die had nou de toekomst. Ik zie naast die, Jesse Looyinga. En du bent 22 jaar oud. En hoe is het voor die om zo jong te wezen en liesloeker? Nou, dat is natuurlijk een hele eer om hier als jongste liesloeker te staan in onze gemeente. En het is gewoon super om een stem te kunnen brengen voor de jongeren. Ja, want toen sticht je van Better voor die Tjerkstra deal. Jou doet ik een extra druk voor die om hier als jongste te staan? Nou, als lijsttrekker is het natuurlijk een hele eer om namens deze partij echt een stem van de gemeente te vertegenwoordigen en vooral ook die van de jongeren. Ik heb een om je heen van nou wat mooi dat is toen nou als lijsttrekker komt in plaats van iemand die wat ouder is. Want ja, dan is echt een stem van iemand van de jeugd. Ja, want Fjouwer hier Lien, toen stierst je ik al. Toen stierst op het tweede plak van de lijst. Jou tot ik nog een verschil van die. Ja, het is natuurlijk een hele eer om hier te staan als lijsttrekker. Dat is wel echt de aanvoerder van de ploeg. En dat is toch wel wat anders dan de nummer 2. Ja, want de ploeg die bestaat uit wel een aantal jonge meisjes, had ik jet. Ja, we hebben een hele mooie ploeg van zo'n meisjes. En daarvan ben je 4 onder de 30 en de rest erboven. Dus het is wel een hele mooie jonge ploeg die echt een stem in de meerskip brengt. Ja, want je moet het dan ik werk je natuurlijk met oudere meisjes. Hoe show je hem dat voor je? Ja, dat is natuurlijk wel even wennen. Maar de Arvo en Fjouwer hebben heel wat ervaring op die. En nu hebben we echt een mooie manier voor om met jong en oud samen te werken. Dus dat hij hem de oude aan het hier al dien. Hoe wie dat? Wat zei je? Hoe wie dat, de oude aan de Fjouwer hier? Nou, dat is natuurlijk heel leerzaam. Want het is wel, oudere mensen kunnen toch een hele oren kijken op het leven als jongeren. Dus soms moesten we elkaar even vinden, maar daar ben we uiteindelijk heel goed uitkwamen. Het zal je dus nog even spannend wezen in het Tjerkstra deal. En we zullen zien of de gemiddelde leeftijd jif Janne omleeg wordt gebracht.